Huh? Huh? Angel low. Oh, me shoot that nigga. Hij wil me toe. En toen wees ik hoe van zoek. Als je nigga nagedankt dat ik pas zoek. Kijk je nigga, van jou zal ik het droep. Zij verlangen me voor een stoep. Toen kom ik in en op, ik ga YouTube. Als mijn statistics boek je drop. Moet zij kijken nigga, ik ga nu zitten op. Zij noem maar pas zoek, in de lowy boes ik op. Niggas is niet kokerotten, als ik er kom het slaat ik op. Zij moest maar gaan kijken, broer zij moest gaan moven. Kies nog mijn guy, maar als ik kom zal ik je boven. Als je moest gedanken, zet die guy me in jouw handen. Moet hij ik verbranden, moet hij ik verslagen. Kijk dan gedankt, zij zie beesten. Vriend, ik kan niet even ze niet blikken. Zij ben mannen, wie zo die mistake. Toen haal ik van jou uit. Kijk je die king is top. Top, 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 top. Je nageheid zal ik drop. Drop, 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 drop. Wel ik van mijn stop. Ik ga voor hem drop. Nigga, zij moest maar gaan kijken hoe ze hier zo die me kom. Ik ga niet op. Ik ga hem uit als je nigga overdrop. Ben er niet mij, schiet ik zit gewoon de suit. Zij kan maar gekomen naar je bier van de top. Ik ken naar mijn ogen dan ik ga jou zo stoep. Zij kan maar pas op, als ik kan gekomen nigga en ik begin droep. Dan vat ik shots, dan vat ik shots af. Niggas kan niet nog bij je praten, want als ik praat dan maak ik kans. Hij gedankt dat hij ziet beste boeta, ik wil haal hem af. Die is aan mijn plek, die is aan mijn tijd. Ik kan laten hem spreken, hij heeft gedankt dat je ziet beste door. Toen kom ik op, toen los ik body animo. Hij heeft gedankt, ik kan me top wat ik hoor in die toos. Hallo, weet je wat ik doe? Ik ga voor hem toes, ik ga je voor je toes,